En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitter bommend, gitter kaldermugend heer. Want de ludie kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat zou ik straks maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. De gemeente Wijk is een actie gestart, tegelstruit, groen erin. Hoe vergroent u uw tuin? Met prachtige planten, maar wij hebben het al, dus we kunnen het tegels maar uitgooien. We hebben geen tegels. Nou, niet zo heel veel. Hier is al behoorlijk groen, dus en binnenkort komen er weer plantjes in. En dan zijn we helemaal bij, hoop ik. Ja? Mijn tuin is één groene wildernis. En daar lopen een paar paadjes doorheen en die zijn ook al groen. Dus ik heb veel werk in de tuin. Geeft het inderdaad veel werk, een groene tuin? Ja, dat vind ik wel. Als je het een beetje netjes wil houden. En dat smerige onkruid komt er altijd tussendoor. Ja. Hoe groen is jouw tuin? Heel veel onkruid. Planten, ik heb geen groente tuintje, maar het is... Ja, we hebben een mooi tuintje achter het huis en zo. Dus we zijn van plantjes en ja. Houd er maar uit, daar is trucken erin. En doet u dat thuis zo? Och, Jan, ik heb alleen maar trucken. Ja? Ja. Vindt u dat dus een goede actie, dat de gemeente... Ja, dat is een hele goede actie. Ja? Ja. Denkt u dat het een goede actie is? Ja, zeker. Natuurlijk, het zeker vieren. Ja, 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 ja. Want ik zie bij ons op ze... de wijk ook dat tuintjes aangeplant zijn door de woonerf, zou ik maar zeggen. En ja, hebben ze ook plantjes, al de bakken, bielsen, zou ik maar zeggen, eruit gehaald. En het ziet er netjes uit. Dat is wel een hele goede actie, denk ik. Ik moet zeggen, ik heb zelf ook al bollen geplant, dus ook dat heb ik wel gedaan. En we hebben een nieuwe overkapping met een nieuwe regenpijp en ton, regenton. Dus we gaan ook zelf het water opvangen om dat weer te gebruiken. Dus ik dacht van, we zijn dus al wel op weg. Maar ja, nog even een paar van die grote vierkante tegels eruit. Ik vind het eigenlijk niet zo, als ik nou zo hier kijk. Ik bedoel, er staan bomen, dan zie je die boomspiegels omheen. Dat is een randje gras. Nou ja, ik denk, moet het in een dorp of een stad anders? Ik vind dat je in een dorp of een stad meer grotere... aaneengesloten dingen met groen moet hebben, een soort parkje of zo. En niet zo'n paar tegeltjes eruit en daar wat in zetten. Ik ben bang dat het vlug verloedert. Heeft u zich ook ingeschreven voor die actie van de gemeente? Nee. Waarom nee. Niet? Nee, daar heb ik jammer geen tijd voor. Ik moet daar gewoon twee hekken. Nee, dat inschrijven niet. Maar het is wel een goede actie. Mooi, dank u wel voor uw reactie. Mooie ochtend.